Hallo mensen, ik ben Michael van EM Fireworks. En vandaag laat ik jullie 2 nieuwe gasbranders zien voor mij. Ik weet niet wat Jeffrey nog gaat doen, maar ik heb deze gekocht. En die? Ja, 2 dezelfde, alleen een andere kleur. Deze is zilver en die is zwart. En ja, het zijn goede gasbranders. Je kunt ze kopen bij Action of bij vuurwerkaanstekers.nl, daar kan je ze vinden. Of gewoon vuurwerkaanstekers.nl, dan heb je gewoon een ding van vuurwerkaanstekers. Maar goed, ik wil je deze even laten zien. En ik vind het redelijk goede aanstekers. Dus als je een goede aansteker wil, niet te moeilijk, zou ik deze pakken. Dan mag ik deze met deze, want het is wat leger. Want als je dit doet, je kan hem ook vaststellen hier bij dit goed knopje, kan je hem aanlaten. En los doen, en je kan hem ook weer op blok zetten, zodat je hem niet in kan drukken. Maar ik vind het redelijk goed aansteker. Maar ik krijg natuurlijk nog meer erbij. En het vuurwerk wat jullie, het vuurwerk en zo ga ik nog allemaal vinden. En ik heb nog gisteren een draad afgestoken, heb ik ook gevonden. Dus dat gaan jullie nog allemaal zien. Maar ik zeg, ciao.